Koffie staat in de schijf van 5, maar of koffie gezond is, hangt wel af van de manier waarop je het zet. Hoe beter de koffie gefilterd is, hoe minder er van het stofje cafestol in je koffie terechtkomt. Dit stofje verhoogt het LDL-cholesterol in je bloed en daarmee het risico op een hartaanval of beroerte. Cafestol wordt het best gefilterd door een papieren filter, zoals met een filter koffiezetapparaat of koffiepad. En ook bij oploskoffie en koffie uit een percolator komt er weinig cafestol in je koffie. En je kunt hiervan rond de 4 koppen per dag drinken. In een espressoapparaat wordt de koffie iets minder goed gefilterd. Drink hiervan niet meer dan zo'n 3 kopjes per dag. En de meeste cafestol blijft over in de koffie die wordt gezet met een cafetière of kookkoffie. En het is beter om die koffie niet op die manier te zetten. Dus je kunt het beste de koffie drinken die goed gefilterd is, zoals met een filter koffiezetapparaat, koffiepads, oploskoffie of koffie uit een percolator. Voor zwangere vrouwen, vrouwen die borstvoeding geven, kinderen en jongeren gelden natuurlijk andere adviezen.